kie, amico. O ga, ma kiek hala, begrijpelijk, maar kiek. Maar ik kon niet dat met me voor. Je mijn keer aan de. Kon lang gelong rakje. Maar caro. O dit. Mijn kolonke hier go. Mijn kolonke. Ik ga mijn lok rijden. Ik go graben maar om. Kom je om. Mijn lok rijden, ik kan die. Boekje van mijn leven. Mijn kolonke. Mijn kolonke. Mijn kolonke go. Ik kan je gauw. Ik maak niet. Ik garak. Ik kan de garak. Ja, gauw. Ik maak niet. Pawandi. Oh ja, ik kon lekker gauw laten. Ik ga eigenlijk gauw weg. Maar je bekeert niet. En gaat maar. Man bak ik kon nog aan die. Ik kon kijken erin. Hoe jij de paga. Wacht, ga ja. Even maar ik heb het. Hoe je aan met dit.